vrij goed overeen met zoals het in de werkelijkheid ook is. Is daar net wel, ik zeg in Nederland en een baan, heel breed en heel kort. Ja, probeer dan maar eens de bocht te draaien. Als het goed is ga je vanzelf mee omhoog. Bananen! Dom, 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 wat dom, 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 wat dom, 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 niet zo stom. Als een letter met een D. af. D. En dan moet je de P Van zeggen. Wat? Goed of V. Netjes voor. Kijk, ik had zelf de U. Wat? Bij U? U van wat? Als een letter met een U. Als ieder U. Als niemand het verstaat, dan zingen we het naad. Nee, maar even recht. Dan doe je het nog naar rechts. Voeten naar rechts. Maar best wel meer voeten weer. Frietjes zijn het goede. Moet je lang Hoe kom ik nou in godsnaam op die baan uit? Wil je naar de baan toe? Ik ben aan het bedenken hoe dat zou moeten van hier af. Dan moet in een bocht, hè? Ja, normaal als we gaan landen vliegen we het circuit. Oh, Pak hem mee even. Ja? Dan weet je hoe je vliegt. En een circuit dat is eigenlijk, we beginnen op de plaats waar normaal de lier staat. En dan vliegen we inderdaad zo'n grote bocht om het vliegveld heen. Ja, ja, ja. Dus eigenlijk als je 45 graden achter het vliegveld bent, dan draai je in, dan vlieg je parallel of dwars de landingsrichting en dan voor de landingsrichting draai je nog een keer in. Zit ik nou op 200 meter hoogte of hoe zit Ja, het? 200 meter. Ja, hè? Dat is normaal de hoogte waar de landing zou beginnen. Ik probeer even een beetje wat Kan je daar je te tas zeggen. opzetten aan? Dan even lekker hier gaan zitten. Oh, lekker. Rondjes draaien. Oh, En dan kan ik hier wel niet door. nee, nee, niet zo weg zitten. Dan moet je een beetje naar voren gaan. En dan kan het. Deze. Oh, ja.